Hij staat er hier helemaal klaar voor, de Starship-raket. Vanuit Texas moest hij gelanceerd worden, maar dat lukt niet. Fortunately, due to a stage one issue, we are going to utilize today as a wet dress rehearsal. Instead, we are not going to attempt launch. De raket kan niet opstijgen omdat er iets mis blijkt te zijn met een van de brandstoftanks. Starship zou nu eigenlijk in een baan rond de aarde moeten vliegen. Maar volgens ruimte-expert Ronald Klompen is een mislukte lancering toch leerzaam. Uit die lancering krijgen ze heel veel data. En die data gaan ze gebruiken om de draagraket te verbeteren. Net zolang totdat hij gewoon volledig werkt en betrouwbaar gebruikt kan worden. De Starship-raket is de allergrootste raket ooit gebouwd. Om je een idee te geven, de raket is 120 meter hoog. Dat is hoger dan de Domtoren in Utrecht. Genoeg ruimte dus, er passen zo'n 100 mensen tegelijk in. En wat hem extra speciaal maakt, is dat de raket herbruikbaar is. Hij komt in zijn geheel terug op aarde en kan dan opnieuw de lucht in. Omdat hij iedere keer opnieuw gebruikt wordt, hoef je voor 10 lanceringen niet 10 raketten te bouwen, maar nog maar eentje. Elon Musk is al jaren bezig met het bouwen van raketten. En met de Starship-raket hoopt hij dat hij later mensen naar Mars kan brengen. It is very important, essential, that over the long term that we become a multi-planet species and ultimately even go beyond the solar system and bring life with us. En wanneer kun je dan echt in de Starship stappen en naar de planeten vliegen? Als Starship echt bruikbaar wordt, dan kunnen we over 15 tot 20 jaar erop rekenen dat er maantoerisme bestaat.